De afgelopen 8 jaar heb ik als directeur van de cruise- en cargo vrachthaven in Oranjestad het bedrijf mogen leiden. Op het moment dat ik voor die uitdaging stond om de verhuizing van een containerterminal te gaan realiseren van de cruisehaven in Oranjestad naar de haven van Barcadera, waarbij een grote investering in maritieme infrastructuur stond te wachten, kwam het gedurfde verzoek van de minister-president om de functie van gevolmachtigde minister in Nederland te gaan bekleden. En nadat er de afgelopen 4 jaar een degelijk fundament is gelegd voor nauwere banden met Nederland en met Europa, was de tijd gekomen nu voor samenwerking dat gebaseerd is op economische voordelen voor beide partijen. En daarom denk ik wel dat Aruba als voorportaal makkelijker toegang kan bieden tot de belangrijke markt in Latijns-Amerika voor de Nederlandse bedrijven. En u snapt het al waar mijn accent gaat liggen voor de komende 4 jaar. De koning zei het heel voortreffelijk. Hij zei tijdens het concert in Aruba dat ons land de natuurlijke brug vormt tussen het Europees continent en Zuid-Amerika. Ik geloof dat er genoeg kansen zijn en die moeten wij samen gaan grijpen. Ik dank de minister-president van Aruba, de heer Mike Eeman, en zijn voltallig kabinet voor het vertrouwen dat zij hebben getoond in mijn persoon. En met het team van het Aruba-huis, van het kabinet, van de gevolmachtigde minister in Den Haag ga ik samenwerken ten behoeve van de Arubaanse gemeenschap in Nederland. En ook om verder te bouwen op dat mooie fundament wat gelegd is van samenwerking, waarbij we nu een zuil op dat fundament gaan leggen.